Hey, buenas tardes, hallo. Ik ben vandaag een beetje boezig als ik verloten deed van thuis. Had ik niet veel wat eten metgebracht, maar ik dacht, wie had je hier schobelen? Dus ik wou vandaag schobelen kijken. En zeer einfache schobelen. En een beetje, vielleicht nog een beetje nudelenbroden, ik weet het nog niet neef. Maar immerhan, dat is de maaltijd wat we in Mexico schon maar veel gehad hebben. So, dat heeft me fertig schon geschmeckt. Fleisch haben wir nicht fertig gehad. So, das, was wir dann von der Woche haben, was wir schon in Mexiko viel gegessen haben. So, ich hab die gleichen dort in verfehlen war ich. Hier haben wir wat Pinterschobeln, die haben wir mal aufgewaschen und al een stuk 2-3 Stunden abgequält. Nu werden wir die te 4 bringen. Hier haben wir ein paar nate Zippeln. Da die fein bruinbroden met schweinsmalt wat je haben, oder broodvat. En ik bruk zo'n groepen. Dat krijgt zich maar veel beter bij dat het zo fijn zag. En daar willen we nog wat anders door bij smeten. En wat je kwijt, je kan jalapenos, serranos, of wat immer peperschoten je wel in de maken. Maar ik denk van die 3 kleine chile de arbol. Dan nog een peperschoot wat zich naant chipotle. Je gedreven, dat kan je een Mexicaanse stuk kijken. Wanneer niet, dan laat je eruit. Oké, nu hebben we de simpele fijn bruin gebroed. Nu willen we dat gesnikt en de peperschoten allemaal. En dat willen we niet zo lang, vielleicht 2 minuten of zo. En dan staat het eruit en dan willen we goed opkijken de schobelen doen. Oké, Eechtje. Nu willen we de woede doen opkijken. En we willen van die goudwoede opkijken. We willen de schobelen van der nur zuppig gaan. Ik wil niet weten wat zo loopt. Ja, we willen die bakken kerken brengen. En dan, zoals ik zei, we willen goudwoede opkijken. Anyway, nu willen we die bakken kerken brengen, dan we erop draaien en zo kerken lopen. En deze schobelen, wat je kwijt, en er staat zout. Wat we nou willen doen, is dat we zo'n heinapulver brokken, zo'n van bakkeljan. We're gonna use chicken bouillon, tomato, instead of salt. En we worden dan opvangen van ongeveer met 1,5 eetlepel. En dan nog hier een beetje smaken en dan doen ze het dan veel. En er staat zout. Dat geeft een zeer schijnende smaak. En waar een beetje meer water bij eten, we willen de goud in je water gaan. Ja, het heeft nu een halve stunde gekert. We worden een klein beetje smaken. En wat je kwijt, het veel een beetje meer zout. We worden een klein beetje meer van het heinapulver maken. Zo met tomaten. Mijn schwester heeft mij op me gewezen, dus dat schobelen kerken en dat smaakt bloos zeer schijn. En nog een klein beetje meer water opkijken. We willen in tijd weer goed door je water gaan. Maar hier kan je dan zo kijken als hier aan blijven. Oké, de pan hebben we nu uit. Nu willen we van fideos of je brood en nudelen maken. De pan hebben we fijn uit. Een beetje olivenöl neer. En dan willen we ons de nudelen fijn bruinbroden. Check hem al door aan de zijde. Kijk eens wat de schobelen door zo fijn krizzelen doen. Dat trekt de bal van heel schijn. Dit is, zoals ik zei, een zeer einfache maaltijd. Maar Hanwara smaakt zo'n zeer schijn. Du brauchst wat hier dat small vlees bij zijn. Oké, mij staat goud. Die nudelen hebben we nu fijn bruin. Check hem al dit. Zeer fijn. Nu zijn we uit voor het eeuwige. Ik weet dat je dan de bakkeljanen maakt. Dit en dat jaren, maar we gaan hier van jou niet. Dat willen we dan soms voor dan gaan. Nou ja, die nudelen hebben we nu fijn bruin. Nu willen we wat opkijken. Wordt je vangt te kerken en dan wordt je weer uitmerken en wordt dat ook nog maken. Oké, we gaan niet bakkeljan. Dat wat we worden doen is dat we zo'n heinersup, wat sabor tomaten zijn van bakkeljanen of tomaten. Door zo'n pulver stout maken. En dan willen we nog stippelen en een beetje gesnikt versnijden, dat ook nog maken. Dit wordt een beetje ook en er staat zout. Hier hebben we een nate sippel. 14 gesnikt, wow, dat smaakt fijn snijden, wou dat ook maken. We worden maar een beetje verferen, waar. Kijk mal dat. Dan duurt het niet zo lang dat alles smaakt versnijden. Wel, je van hier naar honkers eten, nee, dat wordt leuk je. Woehoe!
Okay, simpelen snack. Manke Nudeln. En dat is alles wat we van die maken worden. Dat is zo einfach als kan zijn, niet? Nu worden we dat zaag goed kijken, wat de Nudeln fijn goed zijn. En die worden nog een beetje zo opgewalen. En weer wel, ik ga een beetje peper maken. Pepper to taste, optional. Wie gleich nog een beetje peper maken. But daar wordt van die zeer schijns maken. En je worden nog een paar jalapenos maken, wat je wil. Wohoho, ik geloof onze schabelen zijn goed. Kijk hem op. Hoeveel water du maken. We willen van die een beetje goudwaterig. En dan word ik in wijzen. En dan worden we de half alle fijn trekken. Dat een beetje smaterig zijn. Dit is waar je wordt een pankje dik uit hier naar. Anyway. Zo worden we dat van die af. Ik ga zo door zo'n welligheid bis met een lepel. En dan waar je frische tweebakjes gaan. Die doen een beetje aandoen. En als je dan ook nog zo goed smoonvaten maakt, dat schaft ook. Oh, van die wordt het waarschijnlijk nog eens geven. Kraaks is dit wel weer van die. Als je het liggen en niks te doen en als je doen, kijk dan zus je wel. Maar wat je zijn loopt, dan was je wel aan een stiefel eruit gemerkt. Oh yes. En als je wordt vielleicht zeggen, maar zo'n einfache maaltijd, dat alles wat je van video gemerkt hast. Wat je zijn immer zo'n mensen maakt, die kan dat niet. En dat is dan voor die. En die wordt het kan en wat het nog niet is, wel, dan kan je anderen wat ook verpochen. Wat we gaan, dit is wat we van jou te unkas gaan. Oh, nu kijk je mal dit Fries Frans. Wat leuk je? Die Nudeln zijn eruit. Ik heb die al gesmaakt. Zeer schijn. Ja. Fijne klein alles. We gaan hier nog zeer schijne meeltortillas. Worden ze nog smakbruin maken. Je weet niet wat, maar de stoer kijken dat die zijn immer zo blaas en wit. We bakken die maar een beetje nu. Nou, maar flits Fries vrijdag. Nu hebben we ook als rij. Check hem mal. Die schabelen zijn zo smater dan. Dat is wat we van jou wel. Nu hebben we ons de maaltijd eruit maken. We gaan hier video's, gebroedene Nudeln. Dat danst nog zo fijn uit. Eens die gleich dat voor jou dat dan een beetje smaak opzet, dat er een beetje stroom zit. Maar ik zijn veel dollar door dat het wat schuin smaakt en er staat dat dus alle stroom zit. Dat is ook fijn. Maar nu kijk je maar. Oei. En zoals ik zei, want hier heb je wel nog een beetje smoonvat bier, een beetje broodvat. Voltjunfried door Eva. Oh boy. En dan waar je frische twee bakjes aan, dat kringel. Toen doe aan doen. Oh, dat was morgen. Dat is wat ik morgen wel. Ik doe fris twee bakjes bakken. Zuur, deeg, twee bakjes. Hier hebben we onze tortillas. En nu wel wie onkasseren. En je mochten vielleicht wonderen, heeft de jongen kein Schmalt maakt de schabelen? Wat je er eentje smalt wat ik te maken heb, wat ik brok dat om am Anfang de simpelen bruinbroden en dan met goed vat brok, dat is alles. Oh, wat leuk je. Zit de maaltijd meer koftig er niet? Echt leuk joh. Ai, nu gaan we gewoon eten. Woehoe! Oké, Frits, uit een stek. Nu wel, we gaan ook eens eten. Nou, daar willen we maar ons einfach het ook eens eten. We gaan hier wat van video's, gebroedene Nudeln, schabelen, zeer einfache schabelen. En hier hebben we wat van tortillas. Oh, kijk de mal daar. Woehoe! En we gaan. Ik ben God dankbaar voor deze maaltijd. Ik ben God dankbaar voor jullie allen. Ik ben dankbaar van der we zijn opgewacht. En wel we niet vergeten dankbaar te zijn. Anyway, nu wil dit nog een klein beetje smaken. Dat loont zich niet een lepel te nemen, waar bloß een beetje stil. Wow! Oké. Anyway, nu hebben we hier zo'n schijne tortillas. Meeltortillas, je kan kartortillas. En dan worden we een beetje een schopje maken, dan worden we een beetje de schabel een beetje opscopen.
Das ist eine sehr einfache Mahlzeit. Aber das bringt mich back von Eesch Emmaschet, was wir dort hatten. Auf dann schon geschmeckt und das schmeckt nicht auf Schein. Viele kann das nicht. Die wollen nicht kann. Ich habe die Proben dort. Das ist sogar gut für Frühstück, für Mittag, für Unkas. 7 der Wert. Dankeschön hier von Strickland. Buena Vista. Cheers. Hey, und weißt ihr, was wir hier tun? Von der wir haben hier einen Kirschenbaum, was wir haben durchgeschnitten, das haltet wir nachher nur an Ort. Und nu wollen wir davon proben, Kohlen zu machen, Charcoal. Das jaft obergrülich viel Gas auf. Nu check dem mal. Oh, brennt ober, so ja. Das Gas, was da rauskommt von dort, den naten Kirschenbaum. Das war das Gedier, was wir da waren von Kohlen, ja. Aber das sind da, wir haben ja Zeit, wir sitzen hier rum. But anyway, ich wünsche euch einen schönen Tag. Auf Wiedersehen, alle Freunde.